Hoi, ik ben Bart. Lieve, Gilles, Fenna, Mirte, Rosalie, Max, Berfin, Deliana, Lise en Sophie. Lezen is goed voor je taalontwikkeling en wat tof dat jij daar op deze manier een steentje aan bijdraagt. Je hebt het gehaald tot de provinciale Read to Me finales en in de voorrondes heb je gestreden en je hebt gewonnen. Van harte! Het zijn wat gekke tijden. Eigenlijk zouden we elkaar live zien in de AC. Maar ja, we moeten het helaas zonder publiek doen. Hoe doen we het dan? Nou, met voorleesfilmpjes. Kruip voor je camera, vraag je ouders, hond, cavia, je broer, je zus, wie dan ook een filmpje van je te maken. Zeg duidelijk je naam en het boek dat je leest. Hou het boek in beeld en vertel kort waar het boek over gaat. Het gaat om de voorleeskunst, dus de achtergrond, decor is niet zo van belang. Zorg wel voor een stille achtergrond. Neem een filmpje op van tussen de 3 en de 5 minuten en stuur vervolgens je voorleesfilm voor 13 mei naar voorleeswedstrijd@kubus.nl. De jury, niemand minder dan Jacques Vriends, Inge van Dongen, Frans Pollux, die gaan jouw filmpje bekijken en zullen vervolgens een winnaar kiezen. En dan, op woensdag 3 juni in de middag gaan we live op pad en zullen we de winnaar verrassen. Want ja, bij winst hoort toch een klein veilig feestje op afstand. Voor meer informatie kun je terecht op onze website of in deze e-mail. Verder, als je nu nog vragen hebt of denkt, hoe moet ik dit allemaal gaan doen? Ik weet het niet. Nou ja, zoek onze hulp. We denken graag met je mee. Heel veel succes, maak er iets van en blijf lezen. Hè? Doei!